Ik vind hem hartstikke mooi. Ik ben er helemaal, ik vind er 2 uur van toen die kist aankwam met de liekauto. Zeker aankwam. Nou, ik wist net wat ik zei. Ik zei zien mijn collega's. Ik zei, zo wel lekker in zo'n kist. Dat wil ik gewoon. In Engeland is zo'n uitvaart heel gebruikelijk. En ook bij FC Twente wordt het geregeld dienen. Een van de initiatiefnemers hier is Anne-Wiep Wiensma, Cambuur-supporter en manager bij Infinitas Uitvaart en Zorg. Nou, wat voetbal religie is en je bent christenen, dan wil je misschien wel begroeven of cremeert vanuit de kerkenwij. En als je Cambuur-supporter binnen, waarom dan net uit deze kerkenwij? En ik Cambuur wie voortendaallijks enthousiast door het idee. Als mensen dat graag willen. Het is hun club. De club is niet van mij of van de voorzitter of van het bestuur. De club is van de mensen, van het volk. En als die de wens hebben om vanuit het stadion begraven te willen worden en wij hebben de ruimte ervoor en de mogelijkheden, ja, waarom zouden we dat niet doen? De uitvaart bij Cambuur moet nevens de Graaf per vast geen circus worden. Daarom kan het ook net plak vinden op een wedstrijddag. Maar verder wil de club oer een soort nadenken. Bij gelijks oer het uitstrooien van de as. Op het moment dat iemand hier 40 jaar op de tribune gestaan heeft en die heeft 40 jaar een seizoenkaart gehad, Cambuur, daar wordt hij mee wakker en dan gaat hij mee naar bed. En is dit zijn laatste wens? Dan vind ik in ieder geval dat je als club daar heel goed naar moet kijken en dat zorgvuldig moet afwegen of dat kan ja of nee. En dan zou dat wat mij betreft tot de mogelijkheden behoren. Ook maar als het maar op een gepaste en zorgvuldige manier gebeurt. De jong had ook al nagedacht hoe wat er na de uitvaart met hem gebeuren moet. Ik wil cremeerd worden. En wat moet er dan met jouw as gebeuren? Nou, die wil ik hier in de kan, of een beetje hier in Cambuur staan laten. Dat je daar steen komt. En dat vind ik een hele eer.